aanloop naar verkiezingen. De verschillende partijen hebben laten weten wat ze gaan doen met de verkiezingen. En de eerste stap is natuurlijk het inleveren van de kandidatenlijsten aanstaande donderdag. Maar de Democratische Partij heeft dit weekend laten weten niet deel te nemen aan de verkiezingen. De partij noemt het besturen van een land een grote verantwoordelijkheid die visie, optimale voorbereiding, capaciteiten en programma's vereist die duurzame oplossingen biedt. Volgens de partij zou het niet verantwoord zijn om nu deel te nemen. Ze willen zich de komende tijd richten op het werken aan concrete plannen die echte veranderingen teweeg brengen en het volk ten goede komen. De partij Movimento Causa Promé heeft dit weekend ook haar kandidatenlijst gepresenteerd en Giselle Rosalia zal de partij aanvoeren. Haar vader heeft de partij opgericht, René Rosalia, die staat nummer 6. Maar Giselle is nu degene die de partij gaat leiden. En bij de bekendmaking van de partijlijst werd ook een boodschap op de muur bij het hoofdkantoor gepresenteerd. Dan tenslotte nog de PNP, 29 mensen op de lijst. 10 vrouwen, nummer 1 natuurlijk Roetmilda Lamoni Sicilia, nummer 2 Ornelio Kid Martina en nummer 3 Rui Sandro Seintje. En zo komt er meer en meer duidelijkheid over welke partijen in welke omstandigheden en in welke volgorde